Oh, eindelijk een rustig dagje. Ik ben lekker op tv aan het chillen. Dit wordt geen rustige dag, hè? Klap, klap. Zeker niet. Hè, dat duurde lang. Hoi, hallo. Oh, shit. Ik zie jou nou trouwens in die politiepak staan en ik denk, waarom heb ik die nog steeds aan? Want oh ja, ik heb hem ook nog aan, ja. Oké, okay, ja. Laten we dat snel maar even uitdoen. Mijn inventory zit helemaal vol hier, wacht even. Zo, Mick, niet al die troep in mijn huis. Oh, Mick, daar heb ik helemaal niks aan. Wacht, laat me even hierheen gooien. Je gooit het allemaal in mijn huis, Mick. Daar heb je toch helemaal niks aan? Ja, sorry, ik heb echt heel erg veel. Weet je wat, ik doe mijn iron armor maar weer aan. Dan heb ik weer een beetje inventory plek hier zo. Zo. Mick, hey, ga je alleen nog maar gooien of ga je nog even vertellen wat er aan de hand is? Want ik snap helemaal niks van. Oh ja. Ben ik alweer helemaal vergeten. Je hebt in één keer een broek. Ja, okay. Sorry. Ja, maakt niet uit. Maar ik heb hier nog één ding. Mick, schiet eens op. Kom op, ik was lekker net mijn film aan het aanzetten. Joh. Die spant wel, dat komt helemaal goed. Ik wou eventjes zeggen, weet je nog gisteren toen we zeg maar de noob aan de leugendetector hadden? Ik kwam dus even binnen om te kijken van of die leugendetector nou al af is, weet je wel. Ja. En ik moet zeggen dat die toen heel verdacht deed over bepaalde dingen. Wat, de professor? Ja, de professor. Ik mocht bijvoorbeeld niet in die laatste kamer komen of zo. Wat? Okay. Dus en, je denkt dat hij geheimen heeft of zo? Of? Ik weet niet. Hij deed een beetje gek of zo. Dus ik vertrouw het eigenlijk allemaal niet 100% meer. Dat is niet fijn, Mick. Oké, dan moeten we daar wel echt even een stokje voor steken. Want dit is niet de bedoeling. Nou ja, ik wil zeggen dat... Kijk, laat ik het zo zeggen... Ik weet het niet 100%. Dus misschien kunnen we hem beter gewoon spioneren of zo, weet je wel. Oh, maar Mick, dat is echt een supergoed idee. Maar hoe gaan we dat doen? Want de professor is super slim en die heeft dat de hele tijd door, zeg maar. Ik heb twee dingen die we kunnen doen. Oké. Plan 1. Oké. Plan 1. Ik wil dit eigenlijk in een officiële kamer doen. Dat vind ik veel cooler. Oké, dan gaan we toch even naar een officiële kamer. Wat voor iets heb je in gedachten? Ik vind jouw bunker wel vet. Oké, laten we daarin gaan. Is goed, prima. Ja, want straks luistert hij mee, weet je wel. Hij is niet meer zo verborgen helaas, maar goed. Kijk, dan kan jij hier zitten. Nee, kom, we gaan even lekker aan de bar zitten voor de verandering. Nee, maar ik heb een idee. Wat dan? Wat is je idee? Ga jij daar zitten. Waar ga ik zitten? Ja, hier gewoon, hier op een hier. Stoel. Ja, hier in gewoon. Het midden wel. In het midden, ja, zo. Plan 1. Kijk, je ziet hier... Zie helemaal niks. Nee, maar je moet net alsof doen. Oké, net alsof. Ja, ik zie een heel, heel groot plan. Oh, dat is echt een goed plan. Ja, hè? Ja, dankjewel. Ja, kijk. Je kun je ziet nog even hier een beetje zeg uitleggen? Maar, ja? Je ziet hier zeg maar de professor. Hij is rare dingen aan het doen. Hele rare dingen, inderdaad. Het is niet normaal. Dus, we kunnen plan 1 een onzichtbaarheidspoosje gebruiken. Zodat we kunnen spioneren. Of plan 2, we kunnen onverstandig onszelf klein maken, terwijl we er zelf helemaal geen verstand van hebben. Oh ja, kom, laten we klein worden inderdaad. Ja. Maar dan moeten we wel zorgen dat hij niet binnen is, terwijl we dat doen. Of in ieder geval niet in de buurt. Ik vond plan 1 een veel beter idee. Nee, laten we klein worden. Dat is leuk. We weten toch helemaal niet hoe die machine werkt en straks zijn we weer hij drukt altijd op dezelfde knop, dat komt wel goed. Oké, dan wil ik jou eerst klein maken, anders doe ik niet mee. Ja, is goed. Prima. Maar dan laat je me daarna jou ook klein maken, ja? Ja. Als het we gaan werkt, wel met z'n tweeën dit doen. Ja, als het werkt op jou, dan geloof ik er wel in. Oké, is goed. Oké, we moeten eerst wel even kijken of de professor natuurlijk niet boven is. Oké, als hij niet boven is, gaan we dan gewoon meteen? Ja, tuurlijk. Volgens mij is hij wel boven. Is hij boven? Oh ja, hij loopt daar. Ik heb een idee. Blijf jij hier, Giel? Stil. Blijf hier, Giel. Ik heb een idee. Ja? Kijk. Nee, blijf hier. La, professor! Oh, hallo. Hey, ik zag een biefstuk liggen beneden. Een biefstuk? Ja. Hoe zag je dat? Je kan niet eens beneden kijken, toch? Kijk nou maar. Okay. Ja, dat is echt een hele mooie biefstuk. Waar beneden? Beneden, onder jouw ding. Nou, laat het maar zien. Ik loop wel mee. Oké, is goed. Nee, ik kan niet mee. Waarom niet? Hey, ik moet gaan, ik moet plassen. Doei. Oké, ik ga toch maar even kijken dan. Giel, ik weet niet of dit goed ging. Hij gaat wel kijken. Ja, hij gaat wel kijken. Oké. Nou, Mick, ik ga snel staan, ja? Oké? Ja, snel. We moeten echt snel staan. Want daar ligt geen biefstuk. Druk op de knop. Doe het. Bidaboep, badabiep. Eureka! Oké, Mick, ik ben klaar. Het is gelukt. Ga snel staan. Waarom is dit nou gelukt? Oké, ga snel. Ja, sta je? Oké, dit gaat helemaal fout. 2, 1, bam!
Oké, okay, Mick, volgens mij is het gelukt. Oké, okay. Ja, het is gelukt. Mick, laten we hier een beetje zo achter staan. Dat was echt heel erg raar. Er is echt helemaal geen biefstuk daar beneden. Wat zei Mick nou allemaal? Kom. Kijk. Ja. Oké, goed zo. Het lukt. Gaan we naar beneden? Ben je al beneden? Ja, tuurlijk gaan we naar beneden. Oké, Mick. Wacht, Giel, ik heb een idee. Wat is er? Wacht, ik heb een idee. Kijk, wacht. Wat heb je voor idee? Wacht wel even. Als hij dadelijk naar beneden komt, dan hebben we echt een probleem, hè? Dan ziet hij ons gewoon meteen staan, ook al zijn we zo klein. Zo. Wat? Oh, wacht, Mick, ik wil eigenlijk wel eens eventjes hier kijken. Toen we naar de leugen detector gingen. Je ziet mijn idee niet. Jawel, je wil hier gewoon hem afleiden. Ja, maar nou ligt er echt een biefstuk. Ja, oké, dan weet hij dat je de waarheid sprak. Oké, goed, oké. Ja. Laten we gewoon even naar deze kamer gaan, ja? Want ik weet niet eens wat dit is hier zo. Ik had dus al gevraagd. Hij woont hier dus blijkbaar nu. Oh, daar lag echt een biefstuk hier. Verder. Wat raar. Kom hier. Ik wacht heel even, ik moet even stoppen. Oké, Mick, waar ben je? Ik ben hier. Oké, Mick, misschien kunnen we eventjes kijken hier zo in zijn huis, wat hij allemaal aan het doen is. Ja. Oh, hij is binnen, hij is binnen. Kijk uit, Mick, kijk uit. Ik wist niet dat hij binnen... Hallo? Oh nee, kijk uit. Giel, ik wist niet dat hij binnen was. Mick, laten we heel erg zachtjes naar binnen gaan, oké? Kom. Wat is dat? Weet ik niet. Wat is dat tijd? Hij is zit dat... achter de computer. Wat? Dat is een kompas. Maar het was een blauw kompas. Ja, daarmee kun je volgens mij andere dingen doen. Ik weet niet precies wat, maar hij zit hier te werken of zo. Hey, Giel, kijk. Kunnen we onder zijn bureau? Kijk uit. Hij heeft... Oh, zijn voeten stinken wel echt, hoor. Wat is hij nou aan het doen? Oh ja, gadverdamme, man. Maar ik doe deze deur snel open. Oké. Okay. Ja, is goed. Kom, 3, 2, gaan we snel. Kom. Oh, snel, zo. Dat heeft hij gehoord. Dat heeft hij gehoord. Oh, onder zijn bed. Dat kan niet. Kan niet. Blijf zitten. Hallo? Kom op. Dat is raar, oké. Kom, Mick, hier in het hoekje. Oh. Oké, Mick, blijf zitten. Ja, sorry, Giel, maar ik zie niet waar je overal naartoe loopt. Nee, snap ik, maar we moeten echt eventjes aan de kant blijven. Zo, mijn voeten stinken, zeg, ik ga even douchen, hoor. Nou, wel fijn dat u het zelf ook ruikt. Even kijken. Gaat douchen. Ik wil er snel mee. Is het niet een beetje raar om hier naar binnen te gaan? Nee. Oké. Oh, hij is wel aan het douchen. Misschien even de deur dicht doen. Hij is al dicht. Oké, dit is wel heel raar. Laten we gaan. Nu kunnen we overal gaan kijken. Giel? Ja, ik heb dus één kamer die ik eigenlijk heel graag wil zien. En dat is de laatste kamer. De laatste kamer? Oké, ja, we kunnen daar in principe wel heen gaan. Ik ben weer lekker schoon. Weg. Ik kan weer weg. Verder aan het werk. Snel, weg. Zo. Kom, de andere kant op, naar buiten. Nee, maar het is de andere kant op. Ik wil er helemaal niet heen. Die professor die komt nou weer al naar buiten. Kom, we moeten uitkijken. Maar we hebben toch helemaal niks bereikt? Nee, dat snap ik. Maar kom, wacht, Mick. Laten we hier even wachten. Kijken wat hij gaat doen. Misschien komt hij wel naar buiten of zo. Of, ik weet niet, misschien gaat hij zomaar naar binnen of iets. Ik weet het niet. We moeten gewoon even wachten totdat de kust echt veilig is. Het is gewoon veel te gevaarlijk als hij er ook is. Ja, dat snap ik. Maar, oké dan. Oké, jouw plan. Oké, goed zo. Waar is hij nou? Ik weet het. Mick, misschien kunnen we hier... We kunnen dat raampje wel even kijken, inderdaad. Dat is wel een goeie. Hij ziet het echt niet, hoor. Nee, dit ziet hij niet. We zijn echt super klein. Het lijkt me heel erg raar als hij dit ziet, inderdaad. Mick, het duurt wel heel erg lang voordat de professor er is. Kom mee. Kijk uit. Kom alles naar beneden voor de zekerheid. Daar ziet hij ziet me niet van de sukkel. Pas op voor het kippetje, hè. Zijn konijn blijft haken. Hij heeft niet eens door dat hij zijn konijn achterlaat. Konijn, waar ben je? Giel, nu kunnen we naar binnen. Kom mee. Ja, dat zou in principe wel... Hij is al heel dichtbij. Wat gaat hij nou doen? Kom maar mee. Ik heb geen idee. Dat is eigenlijk ook wel heel interessant, ja. Hij loopt ook nu door kleurstad. Ik heb hem nog nooit door kleurstad zien lopen. Heb je ooit iemand überhaupt een konijn zien uitlaten? Nee, dat heb ik ook nog nooit gezien. Laten we gewoon even kijken, ja? Dit is echt heel raar. Waarom zou je een konijn uitlaten? Geen idee. Hij is een professor. Waarom bouwt hij gewoon niet een automatisch konijnenhok of zo? Ik zou het echt niet weten. Waar loopt hij kom mee, meneer Hopper. Meelopen. Meneer Hopper? Hij heeft een naam, inderdaad. Gaat hij nou naar de dieren? Oh nee, hij loopt gewoon verder. Oké. Ja, je dacht even dat je geld kon verdienen, hè? Ja, inderdaad. Dit is heel erg apart. Waar gaat hij nou heen? Laten we een beetje weglopen van Kleurstad, zodat we niemand hiermee vervelen met dit testje dat we gaan doen. Wat? Een test? Waar heeft dit? Een testje? Oké, dit moet ik zien, Mick. Wat gaat hij nou weer testen?
Kijk, ze hebben zijn konijn laten liggen. Kijk uit, Mick. Daar pak je de niet op. Daar pak je de niet op. Ja, ja. Door. Oh nee, waarom blijf je overal in vasthangen? Waar is het nou? Hoe krijgt u dit al voor de tweede keer voor elkaar? Ik dacht dat de professor heel slim was. Het valt eigenlijk wel mee. Kom mee, meneer Hopper. Volgens mij is het niet zo goed met dieren, denk ik. Nee, oké, maar... Kom maar mee. Wat gaat hij nou doen? Goed zo. Deze boom is hier perfect. Hij laat hem weer achter. Ja. Meneer Hopper, waar ben je nou mee bezig? Wat ben jij nou eigenlijk? Ik zie je helemaal niet. Waarom moet de konijn eigenlijk mee? Oh, hij heeft zijn konijn in de... Mick, zag je dat? Nee, meneer Hopper! Wat is er gebeurd? Nee, Mick, waar ben je? Dat was niet de bedoeling, ik moest een lied pakken. Nee. Hij heeft... Dat was eigenlijk best wel zielig. Huisdier in de fik gezet. Nee. Maar waarom zou je dat... Hoe zet hij überhaupt dat konijn in de fik? Ja, volgens mij ging het fout, Giel. Hij is aan het huilen ook. Dat is niet leuk voor Zullen we hem verrassen met een nieuwe konijn een keer of zo? Dat is misschien wel een leuk idee. Maar dan moeten we hem eerst wel langer in de gaten houden... om zeker te weten dat hij niks geks doet wat wij niet leuk vinden. Wat voor project wilde hij hier nou doen? Want nu weten we nog steeds niet wat hij hier wilde doen. Oké, Mick, ik denk dat hij weer terug naar binnen is gegaan of zo. Kom je mee? Ja, ik ben onderweg. Oké, ik ben wel heel erg benieuwd wat hij nou gaat doen allemaal, joh. Kom, Giel, we moeten snel zijn. Straks mis Ja, ik ben al onderweg, Dat was helemaal zo niet de bedoeling. Ik had die vlammenwerper gewoon nooit mee moeten nemen. Dan kon dit ook niet fout gaan. Vlammenwerper? Vlammenwerper wilde die testen. Stom ding is het ook, weg ermee. Ik wil hem hebben, Meneer Hopper. Oké, zullen we hem stelen? Zullen we hem pakken? Ik ga dit maar goed achter slot en grendel leggen. Nee, weg. Oh, wat een bijdag, joh. Dan gaat hij hem neerleggen. Ik wil dat ding echt hebben. Ik moet dit ding echt op gaan sluiten. Volg hem, Giel, volg hem. Ja, ik ben onderweg. Oké, hij gaat naar zijn huis, Oké, dan weten we dat hij daar ligt. Oh, hij heeft het in een laadje gedaan. Ja, aan de onderste. Nee. Oké. Meneer Hopper. Zo, kom. Mick, naar buiten. Ja. Kom, we gaan het ding uittesten. Oh, Giel, is dit wel een goed idee? Ja, dat is een fantastisch idee. Mick, dit is toch top? Ik heb een vlammenwerper. Kijk dan. Kijk dan hoe vet. Giel, hij is echt heel klein als je hem vast hebt. Ja, dat klopt. Misschien komen er wel gewoon normale vlammen uit. We moeten alleen zorgen dat we er zelf niet in lopen. Doe dit. Zal ik het... Nee, trouwens, dat ziet hij. Dat is dichtbij zijn huis, Mick. Giel, moeten we hem niet in de gaten houden of hij nog dingen gaat doen? Of gaan we een vlammen uit? Ja, oké. Laten we het wel hier doen, ja? Ja, precies. Oké, Mick. Ik ga het proberen, ja? Ja. Oké. 3, 2, 1, bam. En... Wow, oké. What? Wow. Waarom is hij in één keer weer? Wat is dit dan weer? Weg. Snel weg. Oh nee. Wat was dat nou weer? Was toch onweer of zo dat deed? Dat was geen goed idee misschien om te stelen. Mick, waar ben je? Ik ben hier. Daar. Oké. Jeetje, ik kan jou de hele tijd niet vinden omdat we zo klein zijn. Dat is de bedoeling. Wat gaan we nu doen bij de professor? Gaan we nog wel langer achtervolgen? Ik denk het wel, hè? Ik moet maar eens gaan stoppen met zo verdrietig zijn. Het was eigenlijk toch maar een kloon van meneer Hopper. De echte meneer Hopper is gelukkig nog veilig. Dus ik moet maar weer eens goed aan het werk gaan. Want hier heb ik ook niks aan. Hij is ook al gekloond. Wat? Dit is zo raar. Ja, dit is wel gek. Maar hij kloont volgens mij alles. Oké, wat gaan we nu doen? Gaan we gewoon... Is hij weer naar binnen? Ik heb geen idee waar hij naartoe is. Maar Giel, ik wil nog steeds die laatste kamer. Dat is eigenlijk de echte reden waarom ik hierheen ben gegaan. Oké, laten we daar dan eventjes gaan kijken, ja? En we kunnen misschien deze flamethrower ook wel eventjes terugleggen in zijn la, zodat hij niet doorheeft dat we hem zo... Oké, dan. Ja. Okay, blijf jij hier op de... Giel, hij gaat wel naar de achterste kamer. Oké, laten we... Laten we gelijk daar naartoe gaan, voordat we iets missen. Oké, snel. Rennen, Giel! Rennen! Wat gaat hij doen? Wat is rennen. Dit? Deze bedoelde je toch? Ja, dit bedoelde ik! Wat? Wat is dit? Wat is hij aan het doen? Ik weet het niet. Oh, jeetje. Wat doet hij nou allemaal? Giel, ik heb geen idee. Ik weet het ook niet. Wat doet hij? Hij is allemaal aan het typen ofzo. Is dit ook een verkleinsmachine? Het lijkt op zo'n verkleiningsmachine. Nou, maar het is wel een hele grote machine dit. Wat is... Dit is heel... Hij is in één keer weg? Hoe kan dit? Waar is hij nou? Giel, ik zou niet te dichtbij staan voordat je dadelijk ook weg bent. Ja, klopt. Aan de kant, Mick, aan de kant. Leg die flamethrower terug. Dat is wel een goed moment. Hij is natuurlijk weg nu. Ja, nou daarom, maar ik vertrouw het niet, Giel. Nee, weg. Wat was dat, Mick? Ik vind het zo raar. Ik heb de flamethrower weer terug. Hij is terug, Giel. Weg. Dat experiment was weer een succes. Wat
dat is weer een succes. Mick, zijn konijn is net dood gegaan, maar dit experiment was een succes, hoor. Ja, ik ben dus echt zwaar in de war, Giel. Wacht, zullen we onszelf vergroot maken? Want ik wil echt vergroot zijn. Oh ja, dat moeten we ook nog doen. Ik was het al bijna vergeten. Oké, Mick, ga jij er eerst in staan? Ja, is goed, is goed. Oké. 3, 2, 1. Ja? Oké, 3, 2, 1, bam. Oké, Mick, kom op. 3, 2, 1, boom. Oké, gelukkig, ik ben weer groot. Mick, kom, we gaan snel weg. We zijn niet meer klein natuurlijk. Kom op. Nee. Oh, hey jongens. Hey, hallo, professor. Wat doen jullie hier? We zijn hier gewoon even aan het wachten op u, want wij hebben een kapotte grasmaaier. Giel, ik had oprecht nog wel een vraag, want dat project waar jij mee bezig was, die kamer, weet je wel? Ja. Is die al af? Nee, die is nog niet af. Die ben ik nog goed aan het testen. Oké, maar werkt die wel al? Of? Tot nu toe gaat alles goed. Dan mogen wij even... Wat is het eigenlijk? Nog niet. Nee. Dan komen jullie vanzelf wel achter. Ik zal het jullie laten weten wanneer die af is. Okay. Oh, en ik trouwens. Die steak waar je het over had, echt heel raar. Die lag op het begin niet en toen wel. Oh. Ja, dat zei ik. Misschien toch? Was het een chemische steak die dan zeg maar zo helemaal rondhuppelt of zo daardoor. Dat zou kunnen, toch? Ja, toch, Mick? Dat hebben wij ook al wel eens gezien op Kleurstad. Ja, precies. Ja. In Kleurstad? Oké, jullie hebben rare steken dan in Kleurstad. Ja, heel raar. Ja. Oké. Doei, professor. Bedankt voor de hulp. Doei. Klik hier voor de volgende survival aflevering van Mick. Vergeet zeker niet te abonneren op mijn kanaal hier beneden. En dan zie ik je hopelijk morgen weer terug bij een nieuwe video. Doei.